Zo, even lekker afrood rijden. Eerste weggetje. Ik zie er wat leuks, maar ik weet niet of ik dat kan. Ik ga gewoon proberen. Zand dit. Oh. Dit is beter als dat zand. Hier kijk ik echt tegenop, maar dat is beter als dat zand. Dit is wel zand.
bij het zand. Het gaat alle kanten uit. En snel. Ja, een rook hoort er natuurlijk ook wel even bij, hè. Wow. Warm, lekker, vermoeiend. En daar gaan we weer. Het is ergens weer op de weg zien uit te komen. Ik weet niet of ik daar eruit kan.
idee waar je bent.